Het was bar en boos woensdag. De regen kwam met bakken uit de lucht. De taxis waren te laat en tot overmaat van ramp werden 3 schapen van schapenherder Jan Manders aangereden door een auto. Toch werd het een bijzondere dag voor de cliënten van Rooihof, een onderdeel van de zorggroep. Ze genoten met volle teugen van een uitstapje naar de minicamping De Linde in Merselo. Ja, dat kan je wel zeggen. We hebben vandaag een uitstapje gepland met bewoners van Rooihof. Dat is de nieuwste locatie van de zorggroep in Venray. We hadden tot begin mei zaten we in Beukenrode. Dat kent iedereen in Venray. Er is vernieuwbouw gepleegd, zoals dat heet, aan de centrumkant. En sinds begin mei wonen we daar met 30 cliënten in een prachtige nieuwe woon- en werkomgeving. De Linde was een bewuste keuze om de cliënten te trakteren om een gezellig dagje uit. We hebben een dagje naar de camping gepland. Dat was op basis van de vraag van enkele bewoners van Rooihof. Die waren vorig jaar een keer zelf met de taxi gegaan en die zeiden van we willen dat een keer met z'n allen doen. Dus we hebben met Anja hier van camping De Linde een mooi programma samengesteld en daar gaan we van genieten. Ondanks dat het weer niet zo meespeelt vandaag, we gaan er wat moois van maken. Zeker. De bewoners van Rooihof kregen een gevarieerd dagprogramma voorgeschoteld. Nou, we beginnen dadelijk uiteraard met Limburgse vlaai, dat hoort erbij. De schaapsherder is aanwezig met de kudde, die gaat van alles vertellen. Wie wil mag nog gaan schapen drijven, maar gezien het weer lijkt me dat niet zo handig. We hebben lekker eten, strakjes van het Lekkernij, het Anker in Merselo. En vanmiddag komen Henk Deters en Frans van der Pas van het muzikale Verteltheater hun liedjes en hun verhalen over de peel ten uitvoer brengen. Dus het is een mooi programma, ja. Rooihof huist 30 bewoners. 12 van hen waren woensdag te gast op de minicamping De Linde en trotseerden de barre weersomstandigheden. Zij verblijven meestal in een rolstoel, een verblijfsrolstoel. En dat is omdat zij lichamelijk beperkt zijn, meestal als gevolg van een CVA of een herseninfarct. En zware lichamelijke zorg nodig hebben, om het zo maar eens te noemen. Ja. Het Rijk heeft voor dit soort uitstapjes gelden ter beschikking gesteld. Ja, klopt. Dat noemen ze de waardigheid en trotsgelden. Dat is vanuit de overheid beschikbaar gesteld. De zorggroep heeft een plan in moeten dienen om dat geld te krijgen, want je krijgt het niet zomaar aangeboden. En het is bedoeld voor een zinvolle dagbesteding en welzijn voor cliënten. En dat kan op individuele basis zijn, maar ook groepsgewijs. En daar zit een mooi voorbeeld van. Speciale verhalen van mensen als wij, verhalen ze doen iets met mij. Ik zie een zonnebloem, wagens in de wind. Hij maakt mijn dag alweer goed, voordat hij begint. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Speciale verhalen van mensen als wij, verhalen.